Welkom iedereen, ik ben Tom Lassing en ik ga het samen met Ronald de Zoete hebben over het land Iran. Wat is de impact van Iran op de wereldeconomie? Wat is de impact van Iran op de wereldpolitiek? Want het land is veel in beeld en ze hebben denk ik meer invloed dan we qua economie zouden verwachten. En dat is mede door de ligging van Iran. Maar voordat ik daarover ga beginnen en het gesprek ga voeren met Ronald, wil ik eerst even Ronald kans geven om zich voor te stellen. Ronald, welkom. Ja, welkom Tom. Ja, zoals de mensen mij waarschijnlijk kennen, ik ben Ronald Zoete, eigenaar van energieaandelen.nl. En ja, ik verdiep me in de olie- en de gasmarkt, ook renewables. Maar juist met Tom willen we het gaan hebben over Iran en dan denk je al snel aan olie. Ja, en olie is een van hun belangrijkste producten. Is natuurlijk voor de wereldmarkt ook ontzettend van belang. Want ja, we willen wel af van olie, maar zover is het nog lang niet. Ronald, heb jij enige indicatie hoe groot die productie van Iran is op de wereldmarkt? Nou ja, als je kijkt naar de wereldmarkt zitten we net boven de 100 miljoen vaten per dag. Hè. Voor de kijkers die echt geïnformeerd weten, 102,8 miljoen vaten per dag wordt dit ogenblik opgepompt. Waarvan Iran tussen de 3 en 3,5 miljoen vaten per dag oppompt en verkoopt. Hè. Want er is een boycott op Iran. Eigenlijk kunnen ze veel meer. Ze zijn ook van plan om van die 3,2 naar 4 miljoen vaten te gaan over 10 jaar. Maar daar heb je heel veel geld voor nodig. Komen we zo meteen nog even op terug, Tom. Want daar heb je investeringen voor nodig, zoals China en ook natuurlijk Rusland. Dus op zich zijn ze niet zo groot, zegt ongeveer zo'n 3% van de wereldproductie. Oké. Ja, goed, dat betekent in feite dat het wegvallen van die olieproductie zou niet direct een ramp betekenen, maar daar heb ik al wel ervaring, en die heb jij ongetwijfeld ook, ervaring mee. Kijk, op het moment dat de olieproductie 100% is en de vraag is ook 100%, dan hebben we een markt die in balans is. Nou is het zo, als die olieproductie 101% wordt, terwijl de vraag 100 blijft, dan gaat de prijs van olie 20% omlaag. Soms wel meer zelfs. Andersom, als de olieproductie naar 99% gaat en de vraag blijft 100, dan kan die prijs van olie 20 tot 50% stijgen. Dat gaat zo snel. Die ene procent verschil heeft een enorme impact vanwege het feit dat we in angst raken. Oh, dan is het te weinig en dergelijke. Dus je kan zeggen, ach, met 3,2 miljoen vaten per dag op een wereldproductie van 102, dat valt wel mee. Maar het kan een gigantische impact op de prijs hebben op de spotmarkt. En ja, dat is dan toch een punt waar we rekening mee moeten houden. Ronald, waar ik het met jou over wil hebben, is ook die politieke invloed die Iran in de wereld heeft. En we weten van de nodige conflicten. Ik ben zelf natuurlijk heel erg bezig met Oekraïne en Rusland. Daar maak ik ook video's over. Daar heeft natuurlijk Iran ook mee van doen. Maar we zien ook Israël, we zien Jemen, we zien Libanon. Hoe kijk jij aan in het algemeen tegen die politieke invloed van Iran op de wereldeconomie? Nou ja, het is geen geheim dat Iran eigenlijk de meest dominante staat wil worden in het Midden-Oosten. Hebben ze natuurlijk wel last van twee grote concurrenten. Hè? Dat is dan eigenlijk Israël en Saoedi-Arabië. Nou, Israël heeft atoomwapens, dus dat is lastig voor Iran. Vervolgens heb je natuurlijk Saoedi-Arabië. Als je dan de nieuwsberichten hebt gelezen de afgelopen maanden, weet je dat die met Amerika dus van plan zijn daar een kerncentrale neer te zetten. Hè. Na heel veel decennia is er nou eindelijk toestemming dan om dat te gaan doen. Nou, dat is wel ook een dingetje voor Iran. En ja, ze zijn natuurlijk geen echt rijk land. Hè. Ze hebben ook te maken met binnenlandse strubbelingen. En daardoor krijg ik altijd wel het gevoel dat ze net zoals Rusland eigenlijk altijd het stoutste jongetje van de klas zijn, zonder een echte strategie. Het probleem voor Iran op dit ogenblik is eigenlijk dat ze willen worden gezien als een heel belangrijk land. Maar ik hoorde gisteren dat er meer dan 1000 boycotts door Amerika op Iran zijn. En een interessante video op CNN gisteren was ook geplaatst. Door eigenlijk het falende beleid van Amerika op Iran. Dus waar we mee te maken hebben op dit ogenblik is dat Iran alles doet om de aandacht te krijgen. En met name door die verrijking van hun uranium. Hè. Aan de ene kant dat iedereen maar moet praten met Iran om maar niet te hoeven meemaken dat Iran atoomwapens krijgt. Maar ja,
Aan de andere kant weten we ook dat het eigenlijk heel slecht zaken doen is. Steeds meer oliebedrijven trekken zich terug. Hè. Het zijn nu alleen maar de Russen en de Chinezen die geld nog willen stoppen in Iran. Dus het is eigenlijk, ja, zoals ze zeggen, het Midden-Oosten is een wespennest. Maar als je met Iran zaken doet, weet je ook niet precies met wie je zaken doet. Het grappige, nou grappig is het niet, maar het is eigenlijk opmerkelijk dat die politieke invloed van Iran vele malen groter is dan de economische invloed van Iran. Want als we het vergelijken, Iran, economie ten opzichte van Nederland, heeft Iran een economie die slechts 40% is. Dus het is eigenlijk een hele kleine economie, maar door die ligging en door hun invloed die ze inderdaad, ze willen dominante partner worden, die invloed die ze in de omgeving hebben, in Jemen, in Libanon, zijn ze veel belangrijker voor het wereldtoneel, politiek, dan dat je zou verwachten qua omvang. En ja, met name naar Saudi-Arabië. Iran gaat nooit rechtstreeks naar Saudi-Arabië om die invloed te veranderen, maar doet dat via via. Bijvoorbeeld Jemen. De opstandelingen in Jemen worden eigenlijk volledig gesteund door Iran. En die opstandelingen, die vallen steeds Saudi-Arabië aan, maar vallen tegenwoordig ook de schepen aan die naar en van Europa en China varen. En ook daarmee hebben ze dus een enorme economische impact op Europa. Schepen moeten of willen omvaren om dat gevaar niet te lopen dat ze beschoten worden. En het kost qua beveiliging heel veel. Marines van Amerika, Engeland, Nederland, die zijn daar aanwezig om die schepen te moeten beschermen. En zelfs Israël moet zich beschermen omdat er drones vanuit Jemen naar Israël worden gevlogen. En ja, dan zie je dat die impact van Iran dus enorm is. En inderdaad, het slechtste jongetje van de klas, het beroerdste jongetje, slecht gedrag van de klas. Ja, dat zie je op dat punt. Nou ligt die situatie in Israël natuurlijk ongelooflijk gevoelig. Hè? Wat er in Gaza gebeurt, dat kan gewoon niet. Dat moet stoppen. En daar heeft Iran dan ja, een wereldpers een punt. Ja, moet je kijken hoe erg dat is. En dat is ook zo. Maar Iran is nu dus in Libanon, Hezbollah aan het stoken van joh, je moet Israël wat vaker aanvallen. En ook daar zie je dus een enorme impact. Het kost Israël gigantisch veel, het kost menslevens. En zo zie je dat die oorlog in Gaza wordt ook verplaatst naar Libanon om te kijken van hey, we zullen dat wespennest eens lekker opstoken. En ja, dat zien we maar doorgaan. En nou zien we ook die connectie tussen Noord-Korea, Iran en Rusland. En in mijn ogen is dat ja, bijna er met de haren erbij getrokken. Want in Rusland zelf zijn ze wars van buitenlanders. Rusland bestaat natuurlijk een gigantisch rijk met heel veel verschillende volkeren erin, waaronder moslimvolken. Maar kom je in Moskou, dan worden de moslims daar gigantisch gediscrimineerd. Enorm. En toch werken ze samen met Iran. Ja, bijna niet te bevatten dat dat zo kan. En toch is het zo, omdat het een connectie is die er bij de haren bijgetrokken is. Ja, een vreemde zaak. Nou is even het punt, ik wil terug naar de oliemarkt wat mij betreft. Wat zie jij richting de toekomst voor de oliemarkt en Iran? Heeft Iran daar nog een rol of is Iran straks alleen nog maar bezig met Rusland en China en is het Westen niet meer in beeld? Hoe zie jij dat, Ronald? Ik denk dat wat we zien nu is een situatie waarbij we de verkiezingen in Amerika hebben. Wordt belangrijk of we Harris of niet, denk ik, of Trump aan de macht krijgen. Ik verwacht wel eigenlijk dat er op een punt aanbeland wordt dat we dat atoomakkoord, hè, wat door Trump eigenlijk is opgezegd eenzijdig, dat dat toch terug moet gaan komen. Want dat is echt een nachtmerriebeeld. Dat Iran inderdaad over atoomwapens, dat ligt ver boven het economisch belang. Hè. Dan hebben we het gewoon over macht en qua prioriteit. Dus daar gaat Amerika denk ik nog wel iets met Iran doen. Dus ik geloof niet dat Iran los gaat weken helemaal van Amerika. Dat wordt achter de deuren echt wel gesproken. Alleen het zal nog even duren. Aan de andere kant, wat we nu zien, het kiezen
van China en Rusland door Iran is puur het gevolg van ja, jouw vrienden of jouw vijanden zijn mijn vijanden. Nou, Amerika is natuurlijk ook de vijand nu op dit ogenblik van China. Meer handelsoorlog zie ik het dan. Maar ten opzichte van Rusland dus echt militair. De geldkraan is dichtgedraaid natuurlijk naar Rusland op alle gebieden. Hè. Qua boycotts, de SWIFT en alles. Het maakt niet makkelijk om te investeren. Dus ja, niet alleen Iran, maar ook Irak bijvoorbeeld heeft enorme contacten aangelegd. Ook Saoedi-Arabië. Ja, overal waar geld is. En China heeft natuurlijk nog wel veel geld. Dus die gaat ook naar Iran toe. Dus het is voor Iran nu zaak om eerst na te denken wat ze met het geld gaan doen. Want aan het geld kunnen ze wel komen. Want wat jij al zei, Iran ligt strategisch. Hè. Ook voor de doorvoer door de straat van Hormuz gaat 30% van de olie transporten doorheen. Dus wat dat betreft is het veel meer de vraag, wat gaat Iran doen om los te komen van die olie- en gasinkomsten? Want dat gaat natuurlijk een keer gebeuren. Hè? Olie zal over 10, 15 jaar een stuk minder gevraagd gaan worden als gevolg van het elektrisch rijden. Olie gaat voor 60% naar vervoer over de weg. En dan wordt het nog belangrijk welke rol aardgas gaat spelen. Ja, als er meer landen zijn die aardgas gaan produceren, zoals Qatar en andere gebieden, ook Saudi-Arabië. En we krijgen dan in 2035, 40 ook groene waterstof. Ja, als Iran alleen maar blijft vechten en niet echt zich bezighouden met infrastructuur en het opzetten van een betrouwbare en veilige investeringsomgeving, dan gaan ze zichzelf de das om doen. Dan kunnen ze alleen nog maar doorgaan met wat ze nu doen. Maar dat is een doodlopende weg. En denk je dat Iran in staat zal zijn, en dat, nou ja, goed, dat is even, om bijvoorbeeld Qatar, Bahrein, dat soort landen liever kapot te maken dan dat ze zelf hun eigen land gaan opbouwen? Denk je dat ze in staat zijn om het positieve te zien, daar waar ze tot nu toe dat niet hebben laten zien? Want als ik daarnaar kijk, dan zie ik dat ze liever dingen slopen dan dat ze dingen bouwen. En dat heeft natuurlijk heel veel te maken met het conservatisme van het land. Ze willen geen veranderingen. En ja, als je geen veranderingen wil, ja, dan wil je het houden zoals het is. En dan kan je beter bij een ander slopen. Hoe zie jij dat? Dat is even terugkomend inderdaad wat ik al zei over de aanpak van Amerika, is dat we eigenlijk Iran zo onder druk nu hebben gezet en eigenlijk geen toekomst geven door al die boycotts. Dus wordt ook in Amerika zelf nu gezegd, jongens, en dat komt dan ook uit die koker van Harris vandaan, is we willen dat atoomakkoord willen we weer leven, hè? Want dan zeggen jullie moeten niet meer verrijken en dan vraagt Iran, wat krijg ik ervoor terug? Nou, onder andere is dat dan het opheffen van de boycotts, hebben ze veel meer mogelijkheden gaat de verkoopprijs natuurlijk omhoog. Hè, want ze moeten enorme kortingen geven op hun olieprijs die ze verkopen. Dat onderschatten we misschien wel eens even. Dus als je ze een vooruitzicht geeft, en dat betekent investeren, meedoen met grotere projecten, dan geef je ook de oppositie in Iran zelf geef je de mogelijkheid. Want we hebben natuurlijk meegemaakt een periode dat in Iran er een frisse wind waaide, maar die is helemaal teniet gedaan. En eigenlijk door de houding van Amerika is dat koren op de molen van de hoge geestelijke leiders. Die zeggen, zie je wel, Amerika niet te vertrouwen, gewoon op het oude pad verder gaan. Dus er moet nu een moment gaan komen waarin de komende 10 jaar een plan uitgerold wordt dat we, ik zeg niet, Iran moeten gaan helpen, maar we moeten wel Iran zelf een manier en een richting geven, waardoor ze keuzes kunnen maken die voor het land goed zijn. En dat is dus iets anders inderdaad dan het kapotmaken van het bestaan. Ik denk dat je daar een heel goed punt hebt. Dus inderdaad, de levensvatbaarheid van Iran naar de toekomst toe. Dat die eigenlijk gegarandeerd zou moeten worden. En ja, daar zal het vertrouwen voor moeten toenemen. Dat vertrouwen is er nu totaal niet. Ik hoop dat als Harris president wordt, dat dat vertrouwen er heel langzaam gaat komen. Met Trump aan het roer verwacht ik niet dat dat er gaat komen. Ik verwacht overigens niet dat Trump het gaat worden. Dus in die zin zal Harris het moeten worden. Er is een lange weg te gaan, laat het duidelijk zijn. En inderdaad, het zou goed zijn als er een uitweg voor Iran komt. Een uitweg die ze zelf ook willen hebben. Maar ik vrees dat het vertrouwen heel ver weg is en dat het een ongelooflijk lange weg zal zijn. Hey, Ronald, heel erg bedankt voor het gesprek. Ik spreek jou volgende week weer. Dan gaan we door met het verhaal over energie. Ik weet nog niet welk onderdeel van energie, maar we gaan weer een nieuw onderdeel gaan we bespreken. Dankjewel en tot volgende week. Graag gedaan, Tom. Tot volgende week.